We hebben de hele binnenstad vol met oude auto's, trekkers, motoren en draaiorgeltjes. En die heb je ook op de achtergrond. En daar ben een stuk of 10 van. En verder zit er een groot orgel op de markt. De markt zit vol de Breedstraat, dus het is één groot showroom in Dokkum. Pronkje dat houdt dus in met al die oud spul. Nee, dit jaar hebben we iets verloren. Hebben we hier 2 jaar terug al hier oldtimers. We hebben nu youngtimers en oldtimers. Want het is leuk te zien dat er een heel protte jonge jongens hele mooie auto's hebben. En die ik voor hun een pronkje en die wil ze graag zien litten. Hier is al heel oud, hè? Ja, hij is van 1938 en hij is maken in België. We waren in Limburg, in Banningen, daar is ook een show met trekkers en webwaaien en dit is die de keer. En dus toen hebben we gekocht. En is dan zijn wij alleen nog van de show of gaan we direct mee op vakantie? Ja, we gaan direct mee voort, bij dagen, vaak in Drenthe en net de 4 voort, want de trekker gaat 30, dus dat gaat heel rustig om. Maar dan ben je per dagen onderwijs. Hoeveel werk gaat je dan vooral, hè? Weet ik niet. Heel protte. Tel ze net horen. Misschien mag je mijn vrouw even vreten. Dan staat er zo'n dikke houdemag voor, zo'n dikke trekker. En ik heb het niet krijg dat je zei van nou, we reden ongeveer 30 kilometer in de uur. Ja, 30. Ja, het is eigenlijk een vliegtuigsleper, dat wie het vroeger. Dus die gaan ik het zo uit. Nou heb ik begrepen dus dat er verschillende organisaties uiteindelijk Sandai als Joert mede organiseren. Ja, we hadden 2 jaar waarom we hadden alleen nog Pronkje die had het georganiseerd. En nu weer stadsfeesten. Die vregen van, goh, kunnen wij mij hem op die datum? Nou, en dat je we in paal zitten, het van alles op het wedrijden te doen. Juster al begon met een DJ, jong muziek. Dus het is hartstikke mooi en een goede samenwerking. Scoot mooi in elkaar op en prachtig. Als ik het goed zie, want er staat een heel groot bord, die hebben een club volgens mij. Ja, wij hebben een club, de Twartelheads, en we bestaan ongeveer 10 jaar nu. En als ik het goed zie, die zijn alleen nog Amerikaan. Ja, wij zijn liefhebbers van oude Amerikaan uit de jaren 30, 40, 50 en begin 60. En hoe ben je zo'n ouders kamp? Gewoon liefhebberij. Hebben die gewoon in Europa gekocht of hebben ze importeerd uit Amerika? Hebben ze hier gekocht en sommigen die ben geïmporteerd uit Amerika. We hebben een goede vriend van ons, Han Halman, terug uit Den Woude, die helde het altijd uit Texas. Hier links staat die eigen auto, wat voor soort is dat? Dat is een Chevrolet Bel Air uit 1956 en die hadden ze wat customized. Ze hadden grote vlammen opmaken. En ja, airride, luchtvering zit eronder en van binnen en van buiten helemaal beschilderd met de hoorn. Ja, dat soort auto's dat vinden wij mooi. Hoe belangrijk is dit voor Dokkum? Heel belangrijk, heel belangrijk. Het trekt altijd weer mensen. Ook het begin van de vakantie. En dat zie je, het is heel druk in de stad. En nou, dat is alleen nog maar goed. Je hoort alleen nog bij de Amerikaan. Ja. En ik ken net zo iedereen bij. Hè. Je moet er wel in buis in het clubverbond passen. Dus. In clubverbond passen, wat hoort dat te zien? Je moet er van bier drinken en je moet er van mooie plaatjes op je arms houden en zo. Dus ja, het moet wel passen. We moeten er wel even nog stemmen. En als dat past, dan kom je er net bij. Binnen, op het terras of waar dan ook. De simmer strielt uit die radio.